Ah, daar zit hij. Hallo meneer Bouwman. Ja, daar heb ik u te pakken, hè? Want volgens mij, ik zie je nu, u bent met die muziek bezig. U zit achter de gele kraai, zegt u het maar eerlijk. Ja. En wat is dit voor idee, de gele kraai? Wat moeten we daarmee? Nou, ik ben op zoek naar muziek in de politiek en dat lijkt mij wel belangrijk. En al die dingen die op ons afkomen, die moeten wel een beetje lol inhouden met elkaar. En daarom denk ik, muziek in de politiek, op zoek naar deze prachtige liederen. Hier, moet je eens kijken, dat is toch geweldig? De tegenpartij uit Den Haag. Ja, want en dat heb ik er ook even bij gezet. Als iedereen op deze partij gaat stemmen, dan is straks iedereen weer voor. Oh, dat is een omgekeerde ideologie, zeg maar. Iedereen tegen, dan is eigenlijk iedereen weer voor. Omdenken. Omdenken, dat is mooi. Nou, hoe je het toch hebben, waar staat de gemeentebelangen nou voor? Misschien kunt u de herrie uitdoen, dan kunnen we een serieus gesprek voeren. Heel goed. Meneer Harold Bouwman, ik heb hem nu te pakken. Ik moet zeggen, ik vind het een ludieke actie. En waar staat de gemeentebelangen eigenlijk voor in de gemeente Eemsmond? Nou, gemeentebelangen staat in mijn optiek voor onafhankelijke politiek. Onafhankelijk van Den Haag, onafhankelijk van wat allemaal per se moet, maar vooral afhankelijk van datgene wat de bevolking wil. En dat is wat mij betreft de kern van gemeentebelangen. Dus los van de landelijke politiek, uw eigen idee hier verder kunnen ontwikkelen? Ja, want wij wonen niet in Den Haag, Rotterdam, Capelle aan de IJssel of Barendrecht of waar u het ook maar wilt hebben. Of Oegstgeest. Terug naar Oegstgeest zou ik ook zeggen tegen al die mensen die denken van nou, daar is het allemaal beter. Nee, wij wonen hier. Wij moeten hier onze ideeën ontwikkelen. We moeten ideeën hebben die hier passen. En niet in een 7-hoog, 3-achter, 2-kamerflat in Den Haag. Lijkt me duidelijk. We worden nog wel eens vergeten door Den Haag, maar wij vergeten hun niet. Nee, wij vergeten ze absoluut niet. Dus ik heb ook al eerder gedraaid wat voor weer zou het zijn in Den Haag. Ja. Nou, ik hoop dat het regent, want bij ons schijnt de zon. Kijk, dat is een hele mooie afsluiter. Kijkers, ik zou zeggen, Harold Bouwman voor gemeentebelangen en voor de gemeente Eemsmond.